Ik ben Peter van Til, onderdeel van kunstencollectief Brother Til. In het collectief ben ik verantwoordelijk voor de visuele kant, de vormgeving. Ik ben Matthijs van Til. Ik ben muzikant, componist en geluidsontwerper. Wij, Brother Til, Lisa Weda en het team hebben samen met z'n allen Dans Revolutie gemaakt. Fantastisch ten eerste dat deze prijs er nu is en dat wij daarvoor genomineerd zijn natuurlijk. Het is een nieuwe prijs en het is voor ons ook nieuw dat wij daar dan onderdeel van mogen zijn. Heel fijn dat die focus er nu komt op ook andere manieren van verhalen vertellen. Want dat is ook wat wij proberen met deze installatie en ook met het ontwerp. Om juist vanuit al die elementen, licht, geluid, techniek, beeld, om vanuit die elementen het verhaal te vertellen. Het is gewoon heel bijzonder dat je met die elementen daadwerkelijk het hele verhaal samen aan het vertellen bent. Zonder dat daar in dit geval live acteurs bij betrokken zijn. Toen Anna voor het eerst onze eeuwenoude dans, de Svoboda Samoverženja, leerde, haalde haar oma, Baba Jara, haar midden in de nacht uit bed. Binnen de installatie Dans Revolutie volg je het verhaal van Anna en haar Baba Jara via een 360 graden geluidsontwerp, via beeldende elementen en decor wat telkens transformeert. En Anna die vlogt over haar dorp in het fictieve land Besulia. En dat dorp wordt langzaam overgenomen, geïnfiltreerd door de vijand. Het gaat over oorlog en het gaat over dreiging. En daar kun je gewoon makkelijk te ver in gaan. En ik denk dat dat uiteindelijk ook de kracht van het team is. Dat je met z'n allen heel scherp op blijft van wat je wel en niet laat zien, laat horen. Ja, de voorstelling Dans Revolutie is echt begonnen vanuit het boek van Lisa Weda. Maar inderdaad, welke vorm dat uiteindelijk zou krijgen is heel erg komen uit losse onderzoeksweken, losse research. En daar zijn we eigenlijk de meest extreme kant op gegaan van die manier van storytelling. Als maker heb je natuurlijk een soort gigantisch palet als je zonder acteurs dat eigenlijk mag gaan doen. Dus je kan alles in je content, in je video, in je geluid kun je gaan proberen. Dus de mogelijkheden zijn daarmee oneindig en je moet juist weer heel erg je kaders gaan vinden. Oké, hoe kunnen we deze installatie zo goed mogelijk het verhaal laten vertellen door middel van die techniek? En op welke manier is de techniek geen gimmick of geen effect, maar zet het verhaal echt kracht bij? Het ontwerp is echt voortgekomen uit welk gevoel willen we bereiken. En toen is pas het hele geraamte ontstaan. En dat heeft in het begin een ontzettend hoog houtje-touwtje gehalte. Bij ons in de werkplaats dan hebben we, weet ik veel, ijzeren hekken neergezet met projectiewanden waarin we alleen maar TikTok-content projecteerden van AI-dansende Poetins. Vanuit die chaos gingen we pinpointen waar we het precies naartoe wouden. We zijn inderdaad met het hele team genomineerd. Wendy van der Waal die heeft alle bizarre TikTok-grafische elementen ontworpen die de mensen te zien krijgen op hun telefoon. Wiege Steenhuis heeft eigenlijk onder andere een app ontwikkeld waarmee we dus in staat zijn om die content te laden. Daarnaast heeft hij ook eigenlijk de luchten die in de voorstelling te zien zijn, om die in een live render eigenlijk mee te laten lopen met de voorstelling. En dan natuurlijk Lisa Weda, met wie we samen dit hele concept hebben vormgegeven. We zijn heel snel gaan werken met exciters die eigenlijk elk object tot leven kunnen wekken in geluid. Dus als je die ergens opplakt, dan resoneert dat en wordt het een speaker. En die hebben heel erg eigenlijk als lagen in de voorstelling gebruikt. We werken met een soort dag- en nachtritmes. We werken met echte vibraties van bommen die dorpen verder opvallen. Dus het is allemaal heel erg dicht op de huid. Maar daarnaast hebben we ook heel geprobeerd van hoe gaan we dat magische in de installatie brengen. Dat hebben we dan via het mythische figuur de Notchenik gedaan. Die is vormgegeven door Saskia van der Klei. Die bij de ingang van de installatie staat, die de mensen verwelkomt. Ook op die manier proberen we die twee werelden altijd zo te verbinden. Dus het heden met het verleden en het fysieke met het virtuele. En ook het mystieke met dat pijnlijke realisme van oorlog. De ene keer ben je een actieve medebelever van de situatie. En vervolgens verval je weer in het passieve scrollen. Daar zochten we heel erg naar van hoe kunnen we iets creëren waarin dat
super verwarrend en schrijnend kan worden.